Van Jude, Mining Namarilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Alinting, regentijd. Alinting is het woord voor regentijd, wanneer de regen vaak en lang valt. Er zijn twee soorten. Bigi alinting, grote regentijd, en Ching alinting, klein regentijd. Het is belangrijk voor de landbouw, natuur en het dagelijks leven. Het verschil in neerslag is groot tussen de twee seizoenen. Zullen we een voorbeeldzin doen? Ini alinting, awatre ep samore fu ap Ching alinting. In de grootregentijd regent het meer dan in de kleinregentijd. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung!